grote likes inderdaad, ik zeg, op die foto's en zo. De meeste vonden het wel mooi dat we... Wat? die plaats. Ja. Dus ik zei, ja, dan ben je de kanaal rond, dus en een laptop kost. De duo shirt voor mij en Jordan, je zou wij in optreden met z'n beiden niet. Oh, het valt me naar mij. 8XL. 8XL. Hier. Je bent er net zo. Waar? Ja. En ik kan nou over het dorp. Kent Ja. u net? Zijn die van Drees zit er ook bij, hè? Ja. Maar ik volgende week. Jij zo aan, zit hierbij? Ik zelfs. Zo, dat ben ik op een backflicker, hè, bij mij in het hak. Nee, Is toch een backflikker in het hak? ik ben net op bank gebleven. Wanneer dan? Toen de laatste keer met jongen? Ja. Die zwarte crosskast ik van alles eten. Kom maar de tiedring wandelen. Ja. Nou, die net die... Hij heeft gehad. Maar vind je het erg om op het liedspodium te spelen eventueel? Ja, Ja. Ja. we hebben verleden hier al op. Oké. Nou, maar Sjen, hoe goed wij dat doorgaan? Dit is spannend. Met de barbecue man er weer bij. Ja, precies. Dan die ga je is alles dan. goed. Die is alles goed. Maar kijk eens. Ik heb een week oefening, hoe is het niks? Dat weet te volgen. Ja.